Wanneer klinkt het orkest? Wanneer klinkt het orkest? Wanneer klinkt het orkest? Op zijn best. Ik zou wel willen weten. Wanneer klinkt het orkest? Op zijn Ja, we staan hier vandaag in de Halle Studios in Amsterdam. Hier gaat het zo gebeuren. Hier zit het Nederlands Filharmonisch Orkest klaar om eindelijk bij Podium Witteman te spelen. En kijk eens, er is ook publiek bij. Ja hoor. En normaal gesproken moet je altijd heel erg stil zijn, maar... Oh, ze zijn al begonnen, ze zijn al begonnen. Neem me die kwalijk, neem me die kwalijk. Dit is dus het Nederlands Filharmonisch Orkest. En als we heel stil zijn, kan ik misschien ietsje dichterbij komen. Sorry jongens, sorry. Jezus, wat zijn ze met veel. Ja, recht voor mijn neus. En kijk daar. Weet jullie wat dat daar zijn? Dat zijn de strijkers. En weet je wat de strijkers goed kunnen? Die kunnen heel sierlijk en romantisch zwieren. We staan hier oog in oog met een prachtige kudde, de strijkers. Volstrekt onbegrepen, maar o zo sierlijk bewegen zij zich voort over de symfonische steppen. In schutkleuren, allemaal tegelijk bewegend, om maar te voorkomen dat ze opvallen en ten prooi vallen aan die verschrikkelijke dirigent. Trakaka. En als je goed kijkt, zie je ook verschillen. Die bewegelijke violisten. Die onderkoelde altviolisten. En daar, kijk, daar zit een hele mooie. Daar zit een knuffelende cellist.
hoe hij zijn instrument knuffelt. Zou het liefde zijn? En hier, dit is mijn favoriet. Dit is de koning van de strijkers. Dit enorme beest met die vriendelijke, zachtaardige, goedlachse contrabassist. Maar schijnt bedriegt. Want in een mum van tijd veranderen die vriendelijke, zachtaardige strijkers in een woeste, kolkende menigte.